Dit is Super Mario, een game, maar de game muziek ontbreekt, zoals je merkt. En je gaat muziek verzinnen die bij dit stukje past. Hoe doe je dat? Kies voor Instrument en klik dan onderin op Instruments en kies het geluid dat jij het beste vindt passen bij het spel. En die geluiden vind je bijvoorbeeld als je naar Synthesizer gaat. Nou, er zijn tig opties. Ik kies nu even een willekeurig geluid. Klik op MIDI Editor om een melodie te gaan maken. Dit stukje is maat 1. En wat je hier invoert, komt hier in maat 1 te staan. Je ziet hier dat iedere maat uit 4 tellen bestaat. Dit is tel 1 van maat 1, dit tel 2 van maat 1, dit tel 3, dit tel 4. En hier begint maat 2 en die is ook weer ingedeeld in 4 tellen. Dus als ik hier een toon invoer, wordt op tel 3 van maat 1 deze toets ingedrukt. Je gaat nu een melodie maken van 2 maten lang voor de game. Dat is dus van hier tot en met hier. En zorg dat je gebruik maakt van korte en lange tonen. Dat maakt je muziek beter. Als je tonen korter of langer wil maken, doe je dat zo. En dit is zomaar even een voorbeeld van een melodietje. Nou, als je tevreden bent over je melodie in maat 1 en 2, kopieer je het stukje naar maat 3 en 4. En probeer nu eens de tonen die je in maat 3 en 4 hebt gekopieerd, een toon te verhogen. Je gaat naar de MIDI editor en je gaat naar maat 3 en 4. En je houdt nu de linkermuisknop ingedrukt en dan ga je over de tonen heen. En dan druk je op de pijltjestoets omhoog. Nou, voeg hier nog effecten aan toe, bijvoorbeeld reverb. Dan komt er wat galm overheen. Of probeer wat andere effecten. Nou, als je die melodie af hebt, voeg je een nieuw spoor toe met drums. Nou, kies bij het toevoegen van drums natuurlijk wel de passende geluiden voor een game. Dit zijn natuurlijk de standaard geluiden. Maar je kunt nog veel meer geluiden kiezen. En als het niet bevalt, kun je natuurlijk ook een compleet ander drumstel kiezen.